Goeie. Europees commissaris Frans Timmermans zei dat hij al in december vliegend hier met landbouwminister Piet Adema praat had en toen zei had dat Nederland er mee rekening houden moet dat de boeren minder dong over het land uitrieden maaien. Minister Piet Adema zei dat Europees commissaris Frans Timmermans dat doet net in hem zijn had. Een van de beiden liegt dus. Piet zou volle beter zeggen kennen dat hij Frans net verstaan had, want die praat altijd alle talen trollkoor. Of dat Frans dat wel zijn had, maar dat we dan door en het hele land vol schieten blijven. En dan die kloterige politici eromheen, die precies weten willen wat iemand al of net zijn had, in steek van de stront van het land te krozen. En dat blijkt dat iemand liegt had, dan moet hij opsodemieteren. Wils de politiek nu krijgt het plak is waar het allermeeste liegt wordt. Dit kabinet is er een master in. En dan doen ze ik nog het spultje om van alles notulen op het kleed te krijgen. Nou, straks door het een iedere strijden. En als ze er dan op wasje matten, dan is 94% skrost met grote zwarte streken. Democratie 2023. Christoffer, Tweede Kamerlid van de SGP en tegelijk formateur in Friesland, zei in de Kamer dat de Lelylijn wel een miljardje minder had kennen, want het wordt dan niet. 2 dagen later hadden we dat de FNP in de onderhandelingen zwaar had dat het van we willen de Lelylijn worden is, nou we zullen dan wel zien dat ik mat. Maar wat die Stoffer, die lui uit dat wij hem net begrepen hadden wat hij zei. En hij woe enkel maar onjaan dat het de onderzoek wel trok in mat, maar ik voor oren trajecten. Zijn sissen wil ik wel al verkeerd landen kwam in een soort Friese politieke kielsgatten. Nu liegde hij in tweede instantie. En als er nou net ligt hier, dan hier 3/4 van Friesland zijn, wat een verstandige man die dit college in elkaar stampt had, want hij wil geen Lelylijn. En ook zeggen we, een lieger had u naar je college formeerd. Daar kunnen we dus net een goed college van hebben.